Zeg Jeff, zullen we eens even terugblikken op jouw zomer? Hoe was die? Nou, helemaal geweldig. Ik heb veel opgetreden bij de Zomertour van Radio NL. Met mijn nieuwe single, hè, Last Minute. Dat is helemaal geweldig. Ja. Ja, en Last Minute die heeft het goed gedaan de afgelopen zomer. Ja, helemaal super. Hollandse Nieuwe ben ik geweest. En bij Sterren.nl ben ik hittip geweest. Nou, door het land heen leren ze nou Last Minute ook kennen. Dat is helemaal geweldig. En er is iets wat veel mensen niet weten. Want je komt eigenlijk 2 keer in de week op televisie, hè? Nou, 1 keer in de week, hè. Maar 2 keer. Het programma 2 keer uitzonden. Het programma van Jack Spijkerman. Wat vindt Nederland op RTL 4. Daar zing ik de tune van in. Dus dat was helemaal geweldig dat ze mij daarvoor vroegen. Hey, het is inmiddels die derde single, Last Minute. Ja, je zegt het al, 4e druk aan het zoeken. Welke stijl zou je zelf het liefst willen? Nou goed, we zijn begonnen met Niet Mijn Fout, een mooie ballad. En Uit de Weg daarna, Last Minute, zijn 2 up-tempo liedjes. Dus ja, een ballad ligt natuurlijk wel in het verschiet. Er staan nog wel snelle liedjes op, weet je, up-tempo liedjes. Maar goed, ik hou er ook van om een ballad te zingen. Ja, ik kan mijn gevoel er wel in leggen. De grote wens van Jeff van Vliet is? Ja, veel zingen natuurlijk en voor veel publiek. En wat prachtig is dat mensen door het land heen nu al je liedjes staan mee te zingen. Dat is helemaal geweldig, want daar doe je het natuurlijk voor. Als mensen nou Jeff van Vliet een avond boeken, wat krijgen ze dan? Gewoon ja, een feestje ook. Gezellig. Lekker gezellig en ik blijf nog even hangen. Niet te lang hoor, maar, dus nee, maar gewoon leuk. Ja, gezellige liedjes en ook mooie liedjes. Ja. Waar kunnen ze terecht voor meer informatie? Jeff van Vliet, de website of op de Hives, Jeff van Vliet Hives. En nou goed, Google tegenwoordig, hè, kun je alles op YouTube kun je alles vinden. Dus.